Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben belangrijk nieuws voor u, maar we zijn hier op de shooting range Douw. Daarover later meer, die wordt vanochtend geopend. Maar we beginnen met het nieuws over de Curaçaose gevangene die is opgepakt in de zaak Peter R. de Vries. De man die gisteren op Curaçao werd opgepakt in verband met het onderzoek naar de moord op Peter R. de Vries, Riley Bart, is inmiddels aangekomen in Nederland. Hij is vannacht met een privévliegtuig naar Nederland vervoerd. Een woordvoerder van het landelijk pakket bevestigt dat het toestel met Riley Bart is geland. Hij werd onder begeleiding van een politiehelikopter en een aantal zwaar beveiligde auto's weggereden van de luchthaven. De 39-jarige Bart zit al sinds 2014 vast in de Curaçaose gevangenis in verband met betrokkenheid bij een schietpartij in 2014 op de luchthaven Hato, waarbij 2 mensen omkwamen en 7 gewond raakten. Maar het blijkt nu, tenminste volgens het onderzoek, zou hij vanuit zijn cel telefonisch de moord op Peter R. de Vries hebben aangestuurd. En in die zin daarvoor is hij nu opgepakt en naar Nederland gebracht. Specialisten verliezen zaak. De Landelijke Vereniging Medische Professionals in dienstverband Curaçao heeft bij de rechter aan het kortste eind getrokken. Dat meldt het Antilliaans Dagblad vandaag. In de rechtszaak tegen het CMC werden de specialisten in het ongelijk gesteld. De vereniging wilde dat tijdens de overgangsperiode van de zogenaamde Landsverordening Normering Topinkomens de salarissen van medisch specialisten verhoogd mochten worden via de indexering. De rechter ging daar niet in mee en stelde dat de Landsverordening Normering Topinkomens dergelijke verhogingen uitdrukkelijk verbiedt. Het salaris van de medisch specialisten komt al boven de 386.000 gulden per jaar uit en dan kan er niet meer aan worden toegevoegd, aldus de rechter. Controle op de Sjaak Caprideskade, dat vond gisteren plaats. Multidisciplinaire team samen met MEO, politie, douane, immigratie heeft uitvoerig gecontroleerd bij de barkjes op de Sjaak Caprideskade. Daar werd onder meer Pisca Salou, Zeta di Tribong en Kessi Blanco in beslag genomen. Zaken die niet vanuit Venezuela naar Curaçao mogen worden gebracht om te verkopen. Er zullen nog meer controles volgen, zo is aangegeven. Vrouw gewond door autospiegel, een opmerkelijk verhaal. Gisteren moest de politie van Otrobande uitrukken naar de weg naar Welgelegen om een verkeersongeval af te handelen, waarbij een vrouw werd aangereden door een voertuig. In de ochtenduren stak een vrouw de weg over zonder goed op te letten, terwijl een witte SUV naderde. De spiegel van de SUV raakte de vrouw ter hoogte van haar arm, waardoor zij gewond raakte en ook pijn in haar onderrug voelde. Er werd om een ambulance ter plaatse gevraagd om het slachtoffer medische hulp te verlenen. Het is overgebracht naar het ziekenhuis. APVO viert 89-jarige verjaardag. Gefeliciteerd. De grootste vakbond van Curaçao en van de Caribisch Nederland. Die vieren gisteren haar 89-jarige verjaardag. Er werd ook een mobiele app met de naam APVO gepresenteerd. Minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening Charlton Hato was er aanwezig. En de APVO heeft laten weten trots op de historie te zijn en met vertrouwen uit te kijken naar de toekomst. Ongeluk tussen auto en motor. Gisteravond moesten de politieeenheden te paard met spoed naar de Camina Mitologia nadat zij melding ontvingen dat een voertuig mogelijk een man op een bromfiets had aangereden. Bij aankomst troffen de politieeenheden een man aan die op de grond lag en klaagde over hevige pijn. Er werd direct een ambulance ter plaatse gevraagd om het slachtoffer met spoed naar het CMC te vervoeren. En dan nog een laatste bericht over parlementariërs die les krijgen. 14, 15 en 16 april krijgen alle nieuwe parlementariërs, waarvan 13 van de MFK, les in het Marriott Hotel over het beroep van volksvertegenwoordiger. Onder meer de Centrale Bank, maar ook het departement Financiën en de Ombudsman komen allemaal informatie geven om de parlementariërs zo goed mogelijk voor te bereiden op hun werk dat volgende maand begint. En op die manier, zegt de griffier Sylvain Seintje, is het goed dat de parlementariërs zo goed mogelijk zijn voorbereid. We gaan even over naar een break, zo bij u terug.
Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We staan hier met sergeant-majoor van de mariniers Harold Navarro. We hebben net de opening gehad van deze mooie schietbaan, schietinrichting. Ja. Hoe verliep het, de opening? Nou, geweldig. Ja? Ik was blij dat alle hoogwaardigheidsbekleders aanwezig waren. En dat we eigenlijk toch wel het gewicht van de belangrijkheid van de baan mee kunnen geven aan het land ook. Ja. Dat men ook ziet hoe bijzonder het eigenlijk is dat we hier deze baan hebben neergezet. Want hoe bijzonder is het? Nou, heel bijzonder. En dat komt eigenlijk omdat we een volledige schietbaan naar een Nederlands voorbeeld eigenlijk hebben gekopieerd naar Curaçao. Maar dan met beter weer. Met beter weer. En daar komt ook bij dat natuurlijk zelfs het soort grond, het soort zand, al dat soort dingen, dat heeft gewoon, dat kost hier extra moeite om dat voor elkaar te krijgen. Ja. En wie kunnen erop oefenen? Het is primair gebouwd voor eigenlijk alle veiligheidsdiensten op Curaçao. En dan vooral Defensie, dus de kustwacht, de keurmail. Maar ook om uiteindelijk schietbaan Wakau wat te ontlasten. Om daar het pistool schieten. Eigenlijk vooral dan hier te doen in plaats van op Wakau. Ja. Is dat vanwege de overlast die in Wakau daardoor wordt veroorzaakt? Ja, we hebben een aantal jaar geleden waren er wat klachten over overlast op Wakau. Toen zijn we teruggegaan naar 15 schietdagen. En toen hebben we eigenlijk gekeken van hoe kunnen we dan die 15 schietdagen zo effectief mogelijk gaan gebruiken. Maar het bleek ook dat we eigenlijk uitwijkmogelijkheden nodig hadden. Zeker ook voor de kustwacht, die gewoon heel veel schieten op Curaçao. Ja. Om daar gewoon een extra schietinrichting voor te creëren eigenlijk. En zo is dit ontstaan. We zagen net een oefening van leden van de kustwacht. Schieten met een glok, met een klein pistool, met een lange loop. Ja. Want in de praktijk moeten ze ook best wel vaak hun wapen gebruiken, lijkt het. Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik zit niet bij de kustwacht, ik kan daar weinig uitspraak over doen. Maar het is heel realistisch. Maar het is absoluut realistisch, zeker. Ja. En de getraindheid natuurlijk van het personeel in het Caribisch gebied is ook hier gewoon super belangrijk. En deze baan gaat daar zeker aan bijdragen. En hij is vernoemd naar Michel Douw, die is iets minder dan een jaar geleden overleden. Dat is een mooi eerbetoon. Klopt. Kun jij in het kort aangeven waarom het naar hem vernoemd is? Punt 1, het zijn onze directe buren. Ja. Dus het ligt parallel aan elkaar. En in eerste instantie zou het een soort joint venture worden, zeg maar. En zouden we samen met de schietvereniging de baan hiernaast opzetten. Desalniettemin hebben we uiteindelijk toch besloten om het zelfstandig volledig op te pakken, zeg maar, als Defensie. En deze baan te realiseren. Goed zo. Ja. Maar jullie zijn goede buren? Absoluut, ja, nee, zeker. En daarom ook, natuurlijk ook omdat het gewoon eigenlijk juist omdat het gewoon een bijzondere, iconische man was, zeg maar, op het eiland. Het gezicht voor de schietsport in Curaçao. Ja. Is het juist, zeg maar, mooi om dan ook dit eerbetoon, zeker in dat stadium van zijn leven,
Vlak voordat hij overleed hebben we nog een bord overhandigd zeg maar, aan hemzelf en aan de familie. Dus dat heeft hij gelukkig nog mee mogen maken. Mooi. Dus ja, daarom ook, het was een extra eer om de baan naar hem te mogen vernoemen. Ja, Mooi. Ja. Hey, bedankt en ik hoop dat er veel gebruik van zal worden gemaakt. Graag gedaan. Dank u wel. En dan tot slot hebben we nog internationaal nieuws en dan gaan we voor naar El Salvador, want 10 criminelen uit de Verenigde Staten zijn gearriveerd in de zwaar beveiligde gevangenis in El Salvador. Beelden zijn vrijgegeven door het presidentschap van El Salvador en die tonen hoe 10 criminelen die door de Verenigde Staten zijn uitgewezen aankomen op de internationale luchthaven van El Salvador. Ze komen in een Amerikaans militair vliegtuig en worden geëscorteerd naar de zwaar beveiligde gevangenis van het land COCOT. Washington beschuldigt hen ervan lid te zijn van de criminele organisaties MS-13 en Tren de Aragua. En de president van El Salvador, Bukele, heeft onlangs een bezoek gebracht aan president van Amerika, Trump. Waarbij werd benadrukt dat de samenwerking volgens beide landen heel goed gaat. En dat betekent dat Amerika nog meer vermeende criminelen naar de zwaar beveiligde gevangenis in El Salvador zou sturen. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden. En we nemen afscheid van deze mooie schietbaan. Tot de volgende keer.